Via Cultura Weekend Magazine met twee Bomenridders. Presentatie en gespreksleiding Gert-Jan Kleinpaste. Bomenridders, John Steeg schuift aan, Willem Anker schuift aan. Een paar dagen geleden was het nog maar volgens mij dat ik in AD de Dordtenaar ineens het verhaal las dat Dordrecht Bomenridders heeft tegenwoordig. Ja, we hebben inderdaad de Bomenridders Dordt opgericht. Dat is overigens een dochtergezelschap van de Bomenridders Rotterdam. Wij liften graag mee met de kennis die er in Rotterdam al op dit gebied ontwikkeld is. Want we zijn nog maar net begonnen. We zijn een heel klein gezelschap. We werden ook nogal getriggerd door twee dingen. Enerzijds dat de gemeente Dordrecht een of andere internationale award op dit gebied heeft verworven. Wat onze verbazing nogal wekte. Want, zijn ze zo goed om? Nou, dat beeld hadden we nog niet zo. En anderzijds... Ik heb iets gelezen over die award, maar ik ben de naam van die award al lang weer kwijt. Ik heb ook geen opgepoetste beker op het stadskantoor zien staan. Maar het was een award omdat we iets goeds doen met bomen in Dordrecht. Ja, ik heb me daar verder ook niet zo vreselijk in verdiept. Want ja, awards. We stikken tegenwoordig van de awards op allerhande terreinen. Het is echt een inflatie van dat soort dingen. Maar goed, als de gemeente Dordrecht dingen goed doet op dat gebied, mogen ze daar ook heus wel krediet voor krijgen. Dat vinden wij natuurlijk als Bomenridders ook. Alleen wij zien nogal wat ontwikkelingen in de stad die daar... Nou, laten we zeggen, niet helemaal mee sporen. Mm-hmm. En een van de, dat was mijn tweede punt, een van de dingen waar we dat echt bij merken is, we hebben een bouwopgave in deze stad. De gemeente heeft zichzelf een bouwopgave opgelegd van 10.000 extra woningen, waarvan 4.000 tussen nu en 2030. Die huizen moeten dan ergens komen te staan. En onze ervaring is inmiddels dat als je dan ergens begint te bouwen of te verbouwen, dat dan de aannemer zegt van ja, maar die boom staat in de weg. En dan zegt de gemeente niet tegen die aannemer, zorg ervoor dat je om die boom heen kunt werken. We vinden het eigenlijk wel goed dat je hem kapt. En dat gaat dan vaak over volwassen, gezonde bomen. Mm-hmm. Ja, we moeten juist in tegendeel veel meer bomen in deze stad krijgen. En dus niet te beginnen bij de bouw met het kappen van bomen. Nee, kappen met kappen. Dat moeten we doen. Ja, ik ga heel even naar de andere kant. Welkom Willem. Wat maakte nou dat jij je aangetrokken voelde tot Bomenridders en dacht van daar zet ik mijn schouders onder? Oh, dat heeft een hele lange geschiedenis. Dat begint eigenlijk al bij mijn jeugd. Toen ik heel klein was, had ik een hele leuke buurman. Die werkte voor de plantengeneeskundige dienst in Boskoop. Boskoop is echt een tuinerstad. Dus ja, dat is wel een groene omgeving, geloof ik. Dat is al een hele groene omgeving. En als je dan eens meegaat met iemand die van natuur houdt en alles uitlegt, dan raak je geïnteresseerd in wat er is. En buiten dat sowieso altijd... bomen zijn gewoon mooi om te zien natuurlijk, het leeft. John vertelde al, jullie hebben je wat opgetrokken aan Bomenridders Rotterdam. Is Bomenridders überhaupt een landelijke beweging of is Rotterdam de eerste die ermee begonnen is? Hoe zit dat in elkaar? Er zitten in een aantal plaatsen hebben mensen Bomenridders opgericht. Die hebben geen formele relatie met elkaar. Behalve dan wij nu met de Rotterdammers hebben we net recent met hun afgesproken. Maar dat zijn verder onafhankelijke organisaties. Wij wilden alleen de naam Bomenridders niet zomaar gebruiken. Zonder daarin eerst de Rotterdammers die al 15, 20 jaar op dit gebied actief zijn in te betrekken. En nou ja, zij vonden het ook heel mooi dat er een initiatief in Dordrecht kwam. Ja, en... Nou spraken we net Ivo Schrouwen al over energiearmoede en die noemde de vogelbuurt als voorbeeld waar toch ook nogal wat hittestress voorkomt en weinig bomen zijn. Dat is één voorbeeld. Ik neem aan dat jullie wel meer voorbeelden hebben dan alleen die buurt. In Crispijn, in Wielwijk en in Krabbenhof, daar staan wel bomen, maar...
Er zijn ook heel wat plekken die inderdaad in de zomer in de volle zon staan en dan kansloos zijn dat je daar nog fatsoenlijk kan wonen in die flats. Maar het gaat ons niet specifiek, nu nog niet althans, specifiek over bepaalde buurten. Zover zijn we nog niet, joh, we zijn net begonnen. Ja. We zijn natuurlijk wel op de hoogte van het feit dat er ook andere mensen zich druk maken over de bomen in de stad. Ik verwijs maar alleen hier vlakbij, bij het Wantij, waar de Stichting Wantij heel goed werk heeft gedaan in het proberen zoveel mogelijk van de bomen langs het Wantij te laten overleven. En dat is ook een groene as de stad in, gecombineerd met blauw. Ja. Ideaal om inderdaad hittestress in de stad tegen te gaan. Ja, nou las ik ook van de week nog weer een brief van inderdaad die stichting het Wantij die je al noemde, dat ze nog steeds grote zorgen hebben bij de ontwikkelingen hier, bij de monding van het Wantij. En wat er allemaal verdwijnt aan voorzieningen en aan biotoop en biodiversiteit in deze omgeving. Ik denk dan stadswerven vereist hier. Gloednieuwe, niet heel goedkope wijk. Die toch ook niet uitblinkt in het plaatsen van groen. Ik heb hier nog weinig bomen gezien inderdaad, in deze omgeving. Nou stonden die hier natuurlijk toen hier industrie was ook niet echt. Maar... dit was natuurlijk de kans. En dan duurt het misschien wel 20 jaar voordat die boom groot genoeg is om er ook echt schaduwwerking van te hebben. Maar als je hem niet nu plant, dan haal je dat probleem zelf naar je toe. Ja. En we hebben natuurlijk geen contacten hier in deze buurt om ervoor te zorgen dat mensen dat zelf gaan doen. Want dat is natuurlijk het mooiste. Als mensen zelf het belang inzien van een boom in hun directe omgeving, dan zijn ze ook veel eerder geneigd om hem te planten, maar ook om hem fatsoenlijk te verzorgen, om ervoor te zorgen dat hij voldoende ruimte heeft. Een boom groeit alleen maar tot een serieuze, grote, volwassen, mooie boom uit als hij de kans krijgt om te groeien. Mm-hmm. Als hij de ruimte heeft. Als hij in het zonnetje staat, letterlijk. Ja. Ja. En Willem, dan zag ik dat krantartikel, volgens mij 4 mensen die in ieder geval op de foto stonden. Ja. Wat hebben jullie met z'n vieren afgesproken, wat jullie gaan doen in, zeg maar in 2021? Ik bedoel, waar ligt de focus het eerst op? We zijn inderdaad net begonnen. Dus we zijn ook echt in een fase dat we nog een beetje aan het zoeken zijn wat precies de doelen zijn. Maar we streven ernaar natuurlijk dat er, wat we al zeiden ook, 100.000 bomen bijkomen. En snel ook eigenlijk. Ja. Het is echt van belang dat er echt meer bomen komen. Ja, die 1.000 bomen erbij, ik bedoel, dan 100.000. 100.000, wow. Denk ik even terug aan wat de gemeente met veel bombari zou ik bijna zeggen, promoten dat er wel 800 bomen bij zouden komen in het kader van 800 jaar stad. We hebben al gememoreerd, de gemeente heeft een award als het gaat om dit onderwerp. Ze hebben al in een telefoon gehangen bij jullie? Nee. We willen ook heel graag samenwerken met de gemeente. En ik denk ook dat de gemeente het heel goed bedoelt en heel groen bezig wil zijn. Maar wij zien dus, wat John ook al zei, in de praktijk zie je toch dingen gebeuren dat je denkt van alsjeblieft, laat die boom staan. De boom aan de Sluisweg bijvoorbeeld, die neergehaald is door een projectontwikkelaar pas, waar heel veel mensen tegen waren. Ja. Het was een 100-jarige moerassypres. Er staat nog een sequoia in de binnenstad die ook om moet gaan. Dat is weer iemand die boom uit zijn tuin wil hebben, omdat ze denken dat het gevaarlijk is voor worteloptruk en de fundamenten en zo. Het is allemaal volgens mij niet echt waar. Mm-hmm. Je kunt gewoon die monumentale bomen, die kun je gewoon laten staan. Ja, nou zijn dit twee individuele voorbeelden uit de binnenstad. Maar je hoeft de krant maar open te slaan of je komt nieuws tegen over kapvergunningen en dingen die aan het gebeuren zijn. Bij de Zeedijk gaat een hele ritsbomen om. Recent iets gelezen over 34 platanen die ergens om moeten, omdat het verplaatsen of het behoud dan ook weer heel veel geld kost. Het lijkt wel dat bomen in ieder geval door de lokale politiek of door het stadsbestuur worden gezien als heel makkelijk vervangbaar.
Ja, dat vrezen wij ook, ja. Of dat ook echt zo is, ik denk dat ze wel degelijk geïnteresseerd zijn in het behoud van bomen, alleen dat ze onvoldoende creatief zijn, en daar willen we de gemeente graag bij helpen, mm-hmm. om te bedenken hoe je die woningbouwopgave kunt invullen zonder al die bomen eerst weg te halen. Kijk, een boom die er één keer staat, het feit dat wij alle vier echt de jongste mensen niet meer zijn, vinden we eerder een punt van kracht van ons gezelschap dan dat we zoiets hebben van ja, oude lui die moeten zich niet meer bemoeien met wat er in de stad gebeurt. Wij zien het verschil tussen een boom die er staat, waar we van kunnen genieten, die zijn bijdrage levert aan het leefbaar houden van de stad, versus een sprietje wat er net neergezet is, waarvan die wij als volwassen mannen nooit meer in volle glorie in de stad zullen zien staan. Ja. Dat gevoel zullen jongere mensen duidelijk minder hebben, dat kan ik me ook heel goed voorstellen. Maar juist vanuit die ervaring en vanuit dat perspectief voor de toekomst hebben we het idee dat wij echt een bijdrage kunnen leveren aan, aan het vergroenen van Dordrecht. Ja, nou herinner ik mezelf toen ik pas in Dordrecht woonde dat bijvoorbeeld het Groothoofd prachtige monumentale bomen had. Volgens mij behoorlijk fors en dingen die er al jarenlang stonden. Ik verbaasde me er toen over dat die weg moesten en daar kwamen. Ik heb er nog een stukje over geschreven toen, Ile Iepen voor in de plaats. Dat is één voorbeeld. Op de Boomstraat is laatst weer een gigantische boom verdwenen. De gemeente belooft inderdaad altijd. Ik bedoel, iedere boom die we kappen, er komt er één voor terug. Maar dan klopt dat verhaal weer van, je haalt een hele grote boom om en je zet een klein boompje op een andere plek terug. Ja. Dat zou dan moeten veranderen. Hoe gaan jullie die creativiteit die daarvoor nodig is, ook planologisch, ook bij projectontwikkelaars, ik bedoel, jij noemde het voorbeeld van de Sluisweg, hoe ga je dat bij die mensen tussen de oren krijgen? We proberen onze invloed via sociale media en zoals nu kunnen we ons, zeg je ook doen natuurlijk, naar buiten brengen. En mensen bewust maken gewoon van het belang van bomen. Hoe moeilijk ze het ook hebben, want er was van de week een documentaire over de droogte van de afgelopen jaren, die de bomenstand ontzettend terugbrengt en de grondwaterdaling, daardoor gaan bomen dood, hele bossen mm-hmm. sterven in feite, de bomenziektes, noem maar op, kastanjebloedersziekte bijvoorbeeld, waardoor heel veel bomen hier ook in Dordrecht om moeten gewoon. Ja. Dus het is echt van belang om mensen duidelijk te maken dat die bomen echt van levensbelang zijn. En als we geen bomen meer hebben, dan kunnen wij het zelf ook wel op onze buik schrijven. Ze zijn voor onze gezondheid van heel erg wezenlijk belang. Ja. John Willem noemde ook al even het grondwaterstand. Ik ken jou als iemand die zich ook heel erg heeft ingezet in waterschappen. Mm-hmm. Dat die grondwaterstand en waterschappen, wat kunnen die bijdragen om zeg maar de gezondheid van milieu en bomen te vergroten? Nou ja, de invloed op de stand van het grondwater van het waterschap is ingewikkeld, laat ik het zo zeggen. Het is niet zeker dat je, zeker als het om het eiland van Dordrecht gaat, je de waterstand voldoende kunt beïnvloeden om ervoor te zorgen dat de bomen niet verdrogen. Maar wat het waterschap wel degelijk kan doen, is ervoor zorgen dat hun regeltjes ten aanzien van bomen op dijken er niet toe leiden dat in de praktijk alle bomen van die dijken zouden moeten verdwijnen. Niet alleen mm-hmm. van de primaire waterkeringen, maar ook nog eens van alle slaperdijken. Nou, Dordrecht stikt van de slaperdijken. Dat wil zeggen dijken die geen directe waterkerende functie hebben. Mm-hmm. En de neiging om die bomen dan te gaan kappen, die is helaas nogal stevig. Uiteraard, iedere boom gaat op enig moment dood, net zoals wij zelf als mensen. Ja. Maar vervang ze dan door volwassen exemplaren, die zijn in kwekerijen te krijgen. En zorg ervoor dat, juist vanwege de ziektes die Willem zojuist aanstipte, dat je soorten om en om plant. We hebben de neiging om een hele straat dezelfde soort bomen neer te zetten.
als dat dan iepen zijn en ze krijgen iepenziekte, dan binnen de kortste keren vallen ze allemaal om. Ja, terwijl als je ze om en om had gedaan met essen of met andere soorten, met inheemse soorten, dan heb je dat probleem veel minder groot. Ja, en die variatiebomen, die snap ik. Ik bedoel, dan denk ik van, dan zou je wellicht toch moeten gaan richten inderdaad op alle Dordtse inwoners en hen verleiden om ook op hun eigen grond en in hun tuin een boom te plaatsen en die variatie te gaan bereiken. Hebben jullie al nagedacht als boombereders over een plan om bewoners daarbij te helpen, te ondersteunen om dat mogelijk te maken? Want wat ik nog steeds heel veel zie is, jeetje, we hebben grond achter of voor ons huis, we betegelen het. Ja. Nou ja, daar hebben we nog geen plan voor, want zoals Willem ook nog eens benadrukte, we zijn net begonnen, joh. Ja. Maar het is inderdaad wel een van de speerpunten, denk ik, die we gaan kiezen. Ervoor te zorgen dat mensen zich realiseren wat ze zelf aan voordeel hebben van het hebben van een boom in hun tuin. En niet om ze belerend te vertellen van jij moet en zal een boom in je tuin hebben. Maar meer van, joh, stel je voor dat je een boom in je tuin had. Wat voor voordeel heb je daar dan van? Nou, X, Y en Z. Mm-hmm. Dat kunnen we best benoemen. Ik zie ook wel gebeuren dat wij mensen die dat ook doen, ook gewoon in het zonnetje gaan zetten. We proberen vooral om een positieve kracht te zijn, om ervoor te zorgen dat zoveel mogelijk mensen bij de gemeente, bij het waterschap, maar ook bij de inwoners zelf, het belang inzien van dat wij, willen we ook in de toekomst onze kinderen een leefbare stad willen hebben. Dat er dan echt heel veel bomen bij moeten en dat we heel voorzichtig moeten zijn met het kappen van bomen. Ja, daarin lijkt mij ook een rol weggelegd voor de gemeente. Ik weet een paar jaar geleden was er een plan dat er geveltuintjes moesten komen. Dan kon je een paar stoeptegels tegen je huis weghalen en dan kreeg je plantjes van de gemeente. Zou deze awarddragende gemeente nu een plan moeten ontwikkelen om mensen het makkelijker te maken om ook een boom aan te schaffen Door bijvoorbeeld en te plaatsen? Door die bomen ter beschikking te stellen. Niet alleen die 800 waar we nu met 800 jaar mee te maken hebben. Maar wat zou ons tegenhouden, meneer Stam? Hoe kun je zo'n naam hebben en dan toch nog bomen willen kappen? Sorry, dat grapjes over namen moet je natuurlijk niet maken, maar toch, ik doe het toch even. Als die zich nou eens voor zou nemen volgend jaar niet 800, maar 8000 bomen te planten. Het kan, hoor. De plek is er in Dordrecht. We zijn niet zo'n volledig versteende stad. Mm-hmm. Alleen, we moeten het wel willen. Ja, we moeten het wel willen. We doen aan verdichting en aan verstedelijking wat dat betreft. We noemden al stadswerven waar ook weinig bomen staan. Moeten projectontwikkelaars, plannenmakers ook veel meer rekening houden dat ze in nieuwe situaties ook Dat groen een belangrijkere, centralere plek in alle plannen Ik denk dat de verkoopbaarheid van nieuwbouwprojecten mede wordt bepaald in de toekomst door de hoeveelheid groen die er omheen is. Hmm. Dus dat de projectontwikkelaars die dat misschien nu nog uit een soort routine allemaal maar weghalen, want dat is zo onhandig bij het bouwen. Ja. Dat die zelf in de gaten hebben dat als ze daar die grote volwassen bomen laten staan, dat de huizen daarna veel sneller verkopen, omdat mensen dat hartstikke mooi vinden. Ja. Dus het is gewoon eigen belang. En nou denk ik stiekem bij projectontwikkelaars, die proberen altijd voor een dubbeltje op de eerste rang te zetten. Ik ken de woningbouw ambities waarbij er subsidie was als je zonne-energie toevoegde aan een woning. En dan kreeg je van die woningen die gebouwd werden met één zonnepaneeltje. Gaan we dat dan straks ook met bomen krijgen? Van oké, we kunnen er subsidie krijgen, dus we zetten één sprietje neer. Nou, ik mag hopen van niet. Ik mag hopen dat ze het inderdaad internaliseren. Dat ze zelf ook van mening zijn dat de toekomstige woonomgeving daar veel beter van wordt. En niet van sprietjes, maar van serieuze bomen. We gaan gewoon proberen of we ze daartoe kunnen verleiden. Ja, en je grijpt morgen de telefoon om te zorgen dat je begin 2021 met de gemeente aan tafel zit. Of? Dat gaan we proberen, yes. Ik ga jou heel veel succes wensen. Willem was net al weggelopen naar de hal. Ik geef jou ook voor hem
een boekje mee voor van onze volgende gast. Top. Normaal van Arie de Bruin. Ik hoop dat je daar een paar leuke gedichten in vindt. Heel erg bedankt voor je komst naar Weekend Magazine. En succes met alles wat de Bomenridders in Dordrecht nog gaan doen. Dankjewel.